Hallo, hallo. Ja, hallo. ja. Hallo. Goedemorgen allemaal. Hallo. Ja, we zijn voorbereid hoor. Mijn schatje is weer ingepakt. We gaan proberen bevers te vinden. En met een beetje mazzel zitten ze nu in de regen boven op een burcht, want het is extreem hoog water. Eerst de ploeg maar eens vinden. Ah, kut, we zitten alweer verkeerd volgens mij. Ah, wat is het irritant jongens. Hé, hij verspringt helemaal. Nou ja, dit is irritant hé. Nou, zo leren we wel een beetje het gebied kennen. Ja, daar klopt niks van. Ja, het ziet eruit als een cameraploeg. Is dat iets voor jou? Daar, op dat hoopje. Ja. Er zitten heel in de verte zitten er 2. Ze zitten echt nou 10, 20 centimeter boven het water op een burcht. Te wachten op wat beter weer, denk ik. Nee, kom jij ook eens even kijken, boef. Kijk eens, daar komt hij. Zie je dat pootje? Nou, we hebben hem in ieder geval even gezien. Het bouwpakket. Nou, er zitten hier nog meer stokken in. Ja. De eerste keer dat ik het film. Oh, dat is ook... Maar goed, we gaan het zien. Hierop, denk ik. Heb je het allemaal te filmen? Laat dat je even helpt. Want nu loop ik hier enorm met de stunten. Nou. Hier wel even. Oh ja, zou er er overheen? Kijk, zo flop, denk ik. Dan moet een klein... Nog een klein stukje. Mijn vader zegt wel dat als er geweld aan te pas komt, dan zal het dan niet helemaal de bedoeling zijn. Maar ik weet niet of ik het juist heb gedaan, maar daar zit het wel goed. Ja, even kijken als een... Goedemorgen. Oké, Harvey. We gaan. Doe je mij nou? Niet te veel eten. Wat hoor je? Als je 2 keer mee bent geweest, vergeet je nooit meer Oké. de zanglijster. Ah. Je haalt alles. Titi, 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 titi. Ah ja. Het heel kenmerkend, heel hard. Zit ergens boven in de boom te zingen. Ja. Zanglijster. Tutu, tutu, tutu. Ja. Menno wordt inmiddels hoog. Tutu, tutu, tutu. Kom maar, kom maar. Kom maar hoor. Kom maar, kom maar. Kom maar. Hey, hey. De graspieper. Wie durft? Wie durft? Ja, toch wel. Ja, we rijden naar een zachthoutooibos, wat nu gedeeltelijk onder water staat. Ja, nu begint het echt werk. Heel grappig dit. Lekker. Oh, een hele grote stronk hier. Oh, pas op, pas op. Oh, God, Jeroen. Oh, Christus. Weet je dat? Niet lachen. Niet lachen. Dat is de goden verzoeken. Vind je onze filmpjes en video's leuk? Abonneer je dan nu op ons kanaal. Dat kan nu.